optreden zit erop hier in Veenklooster bij de Vrije Piraten. Hoe was het? Geweldig. Ja, uitstekend. Prima, machtig, fantastisch. Ik heb er geen woord meer voor. Ook nog even een toegift. Ja, dat was even terecht hier, hè, want dat nummer kennen ze allemaal. Dus ja, het was uitstekend publiek. Mooi. Een hoop jeugd die ook alle nummers meezingt. Hoe kan dat? Wat is het succes van de Dutch Boys? Nou, dat is ook het succes van de Piraten. Ja, want uiteindelijk, die Piraten die hebben de Dutch Boys groot gemaakt vroeger. En dan praat ik over 1980. En dat gaat van vader op zoon en van moeder op dochter. En de Piraten die draaien het nog steeds en die promoten het nog steeds. En die jongens die hebben er ook aardigheden aan. Maar voor ons is dat natuurlijk ook hartstikke mooi. En daardoor zijn jullie nooit thuis natuurlijk. Altijd optreden. Ja, ik heb er bijna echtscheiding bij, maar het ging net goed. Nee, dat is mooi dat de jeugd dat allemaal zo oppakt ook. Want die stonden vooraan alle nummers mee te zingen. Ja, echt. Dat is van oud tot jong. Iedereen kent die nummers nog. Dus ja, wij vinden het fantastisch. En hoeveel optredens komen er nog dit jaar? Nou, ik denk 500. Nee, gek, dat weten we niet. Ik bedoel, we doen het gewoon lekker rustig aan. 1, 2 in de maand en dan vinden we het goed. Dan vinden we het leuk. Het blijft een beetje een hobby. Ja, dat is de bedoeling. En dan door heel Nederland of echt wel het noorden en de Achterhoek? Ja, zover als die trekker van ons komt gaan. We gooien er een beetje diesel op en als het op is, ja, dan is het op. Dan komen we niet verder. En dan straks nog ergens een optreden? Dus, Dus. op Beren.